Pikzwarte Servo scoorde tijdens zijn optreden op de keuring in Hannover zonder twijfel een premie. Mede op basis van zijn sterke en actief ondertredend achterbeen. In combinatie met een trakener bloedvoering kon hij ook een uitnodiging voor het KWPN-verrichtingsonderzoek in ontvangst nemen. Zo werd Schwarzkold, de vader van Servaus, in 2011 uitgeroepen tot kampioen van de trakenerkeuring. En is zijn moeder een dochter van de Donnerhalzoon Don Frederico, die in 2012 door het Hannoveraan stamboek werd uitgeroepen tot paard van het jaar. Servaus valt met name op door zijn sterke gebruik van het achterbeen, waarbij hij zich goed laat bewerken. De ideale partner voor fokkers die op zoek zijn naar de gewenste trakener-invloed in combinatie met een modern type en een motor van achter. Servaus is een zeer werkwillige hengst. Hij ontwikkelt zich goed. En we zijn eigenlijk zeer tevreden met hem. En, 3 goede gangen. Natuurlijk zijn kleur en zijn uiterlijk mee. Dus zeer positief. Die geeft me een zeer goed gevoel. Hij heeft veel kracht in het achterbeen. Makkelijk naar boven loopt hij. Dus dit is echt nu zijn eerste jaargang veulens die er komt. Dus het eerste veulentje is geboren en dat lijkt erg goed. Ik denk dat hij vooral goed, hij heeft natuurlijk een heel goed achterbeen. Dus dat als hij dat heel goed gaat doorgeven is erg fijn. En nogmaals, hij heeft natuurlijk geen invloeden van Nederlands bloed erin. Dus dat is natuurlijk denk ik voor de Nederlandse fokkers erg fijn. Servo is een hengst uit Hannover. Uiteraard ook een hengst met een vrije bloedvoering. Dus daarom ook heel erg interessant voor de Nederlandse fokkerij. Een grootramig hengst met veel lengte. Met heel veel beweging. Gewoon een hele ruige hengst. Dat is een hengst met heel veel maat, heel veel lengte. Dus als je hem merkt met bloed of Nederlandse bloedvoering kan het een hele interessante hengst zijn.